In 1913 waren er nog maar 3 Frieske stamboekhingsten. Nu binnen er goed 70.000 Frieske hinders, verspreid door meer dan 70 landen. Omroep Friesland en de Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek reizigen over de hele wereld om het verhaal van het zwarte goud vers te lezen. Hey, happy. Ze is bot om het verhoren, maar wanneer, het kan je, het kan vannacht, het kan morgen, het kan overmorgen, het kan aanweken worden, ik weet het niet. Meestal 's nachts, als het rustig op stal is, dan ziet je hun plakje en dan gaat het vaak gebeuren. Ja, sporadisch hoe dat. Ja. Maar dat een keer kan het bekomen. Ja, zag je dat je. Hoppakee. Dat is alleen weer, ja, dat leeft mijn hart, zeg maar. Dat vind ik prachtig. En dan is het ook mooi waar en dan is een mooi groepje merries met voile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sterrenmerries, mooi voile. Nou, dat is dat prachtig. Nou, dan ben ik echt nieuwsgierig. Wat komt er mooi peer hier, hoe ligt dat aan? Nou ja, en de zoon die er ook insprong, die gaat er nog verder mee. No? Maar ja, de tien, die vroeger, dat deed gewoon zo. Ja. Toen wie het nou aan het hoofdzaags wat werk. Maar het is nou hobby en voor de sport.
dit is een brood hoe net? Ja. We moeten er hiervan besteden en dat is logisch. Dat in principe is elk kinder te koop. Ik ben op dit stuit beland met mijn boek over het Frieske hinder. Er is eigenlijk nooit wetenschappelijk onderzoek gedaan over het Frieske hinder. Hoe het ontstaan is, hoe het met het stamboek gegaan is en zo. De geschiedenis van het Frieske hinder is echt volle grutter west als ik zelf hier dacht. Het echte dieptepunt wie eind 19e, begin 20e eeuw. We dan nog maar 3 en histe oer. En ik ben nu weer een van de populairste hinders van de wereld. In de jaren 80 wie het Frieske hinder eigenlijk nog een zeldzaam huisdier was. En in 1985 werd het hinder gebruikt in Hollywood voor de film Lady Hawk. En dat is eigenlijk het begin van het Frieske hinder in de filmindustrie. En de echte terugbraak wie in 1998 met The Mask of Zorro. En daar broekten ze dus voor het Spaanse hinder van Zorro broekten ze dus net alleen nog Spaanse hinders, maar ook het Frieske hinder. En dat had eigenlijk een kettingreactie doen. En daarna wie eigenlijk een soort van films waar dat ze Frieske hinders verbroekten. En ook de trainer Bobby Lovgren die broekte Frieske hinders omdat ze zo imposant en mooi zwart waren. En daarna kwam dus de vraag eerst uit Mexico vanwege Zorro. En daarna eigenlijk uit alle parten van de wereld steeds meer. Ik vlieg op een Airbus 23. Vliegen en dan hinderhandel op een vrije dagen erbij. En ze hadden ruim nodig voor een film. En dat was dus die Zorro-film. Nou, en nou gauw kwam die trainer te zien. Nou, wij wat onderhandelen hier en dan hebben ze dat hinder gekocht. En dan zei hij, kijk, direct naar die film gaan. Iedereen bleef in de start. In 1988 ben ik naar Amerika gegaan. Hier dus weer een brochure en er stond een prachtig lietsvliegtuig hier, maar wat knappe verhaal. Ik dacht, nou, dat wil ik ondersquallen, dat lijkt me wel wat. En ik zie het op de Universiteit van Groningen en om te zeggen dat ik een A-student ben, dat is een stretch of the imagination. Dus ik dacht, moet maar naar Amerika gaan. Nou ja, en fast forward, hier is 8 jaar later, daarna toen ben ik al piloot en ik al commerciële piloot en zo. Toen ben ik heute en ik en mijn vrouw een nieuwe business begonnen. Oké, maar die man praten. Voor die drie still left, that work for you. Mijn huidje handel weer rustig in Nederland als een veehandelaar en die woorden er wel wat oors bij doen. En het weer krijgt toen die importeren van die hinders, dat werd toen populair. En toen ben we daar maar begonnen. En zij is Ariaan hier aan. Zij is Ariaan die hier toen kwam. Handel zit me wel aardig in bloed. Ik ben wel aardig handelaar. Dat is een short in dat hinder van Zorro. Hoe belangrijk is dat voor je best? Ja, prachtig. Natuurlijk, prachtig. Alleen maar goede reclame. Nou, en goede reclame voor
voor het raas, goede reclame voor us, goede reclame voor onze winkel. Nou, mensen die waren er bekend mee, die wisten dat. We are in Norco, California at our feed store named Tony's Hay and Grain. It was started by my father, and he liked agriculture, just like my father-in-law. And obviously because of that, I like it, and my husband Simon likes it. What kind of shop is it? How would you describe it? It's a, what do you say in Netherlands, velkoop? Your hay is always great. Mostly in this town, there's 2 horses to 1 person. And the horses here eat basically 1 bale at a time. So it's actually a very good business. Horsetown, USA. I grew up in this town. We have horse trails everywhere. We don't have sidewalks here. So it's an unusual town, and it's kind of fun. De hele statie is opzetten van mensen met hinders, beesten, kei, wat ze maar hebben willen. En er zijn net volle regels, maar wat was net in de achtertuin hem mooist. Zat we hier ook wel een beetje schulden. Maar eerst nog je nemen. Proost. They were filming in Mexico The Legend of Zorro, and we received a phone call from Bobby Lovegren, the famous horse trainer of Seabiscuit, the movie, and Warhorse, and he needed a replacement horse. So that's why he called, and we said, yes, we do happen to have a horse here for you. Please come and look. So he came over, and he said, yes, I would like to buy him and take him to be on the movie The Legend of Zorro. Wat hebben we ervoor kregen? I believe it was $20,000. En dat is een normale prijs? Yeah, that is a normale prijs voor zulke hinder. Als die film just, dat hinderen we eigenlijk het meeste broek voor de close-up shots. Want het is eigenlijk de mooiste van de fjouweritse broeken om te zien. This is Adrian when he was here in Hemet at our ranch. That's my father-in-law Haya with him. We have him hooked up to a carriage, a small carriage. That's us with him. And just some more pictures of him in front of the carriage, and he was a beautiful, beautiful mover and a very sweet horse. Do you trade any horses still? Or? I don't, because we are very involved in the hay business and the dairy business. So, plus children, there's not a lot of time for that. Heer, dat is voornamelijk wat ik doe. Is heer capie en vercapie. Ik ben de boer op in het vliegtuig en dan heb ik al een smile op mijn face als ik maar eens voet ging. Dan ben ik alleen nog onderwijs en dat vind ik prachtig. Haast altijd in de woestijn. Met van die grote heerboeren binnen. Nou, en dan daar bied ik op dat heer. En verkoop ik wel heer voor de export. Grotendeel China of Dubai. En hoeveel zet je nu in totaal? Mag dat bijvoorbeeld in vrachtauto's uitrekenen? Tussen de 5.000 en 6.000 vrachtauto's per jaar. Die plaats die heb ik gekocht 3,5 jaar geleden ongeveer. In mijn geval grotendeels een investering. Ik denk dat het warmer groen wordt. Vanwege dat de huizen aan de andere kant van de straat binnen. Dus er is een kans dat als ze zeggen van we hebben ruimte nodig om uit te breiden. Voor grotere huizenprojecten. Dan in dit plak is het haast net om dit terrein heen. Maar levert dat als het voor huizen verkocht wordt het dubbel op zo'n beetje? Ja, 3 dubbele denk ik. 2-3 dubbele, denk ik. Een boppenslag nemen we dat. Ja, een boppenslag. Maar die hebben we af en toe ook wel nodig. Maar ik wil eens net een boppenslag. Ja? Maar daar zwetsen we minder over, nou. Dat sjen van
dit kan ik wel kepen en dat kan ik daar wel weer kwijt en dat komt wel clear. Ik denk dat dat de skill is. Maar dat hek van mijn huid, daar hek het eigenlijk van. Die heid weer een handelaar. Ja, veehandelaar. Maar jammer genoeg, wat er betiert stond. Maar ja, daar heb ik eigenlijk alleen maar goede herinneringen van. Dat ik opgroeide als een liedje jongen in Friesland. Ik vond het prachtig om aan mijn huid te praten en hoe die met mensen omgaan en hoe die dingen, ja, dingen kregen. Hoe kreeg je dat dan? Nou, hij wie doek. Hij bezeeg een situatie en hij kon mensen ervan overtuigen dat het eigenlijk dat het beest met hem naar huis moest. En dat broeken we nou nog. Dat idee hier, ja, we zijn grutter in de handel en we doorhoren types handel, maar dat broeken we nou nog. Als wij weer omgaan naar Friesland, ik mis Friesland alsnog, ja? Oh ja. Dit is Imke, is 4 maanden in die geboren en toen hem haar ik filmen. Mooie lange velten, mooi kapje, mooi eigen erop. Lijkt het heel goed. Beetje bruin. Ja, klopt, fjellen hier. Oh. Ja, dat ziet er aanstaan mooi uit. Gelukkig wel. Je hoort in de dag dat de keuring is van het stamboek. Zij gaat van Martien gaat ze voor de keuring. En dan wordt de fjellen die wordt beoordeeld op rastype, op ontwikkeling, op de bouw, op de stap en op de draf. En aan de hand daarvan krijgt de fjellen een premie. En een tweede, een tweede of een eerste. We gaan voor een eerste, maar een tweede is dit goed. Het zijn hele mooie royale fjellen. Dus ik ben erg benieuwd wat deze fjellen hoe het wang gaat. Dit is een veulen met een voldoende rastype. De stap is kort en iets gehaast, maar wel taktmatig. De draf is op een voorhand. Hij mist het achterbeengebruik. En wat hij vooral mist is het ruggebruik en de souplesse door het lichaam. Dus vanwege de draf heeft hij nu een derde premie gekregen. Ik hier meer verwachten. Fjellen roemen op rem. Dus nou ja, dat is een beetje jammer. Maar nou ja, het type en alles is goed. Dus ik op een cijfers hebben rond te zijn. Alleen in de beweging liet ze het goed zitten. Dus, Maar is het nog gebeurd? hoe bedoel je? Ja, kan het nog niks meer worden? Jawel. Dit is maar een momentopname. Hoe draai je hier, dan moet het gebeuren. Dus, En wat is dan de gedroomde carrière? ja, het beestje sterven, dat is eigenlijk het mooiste. Als je model is het allermooiste, maar dat iemand realistisch blijft. Dus ja, als ze mij die letter sterven, maar van de premie, dan kan je met broeken voor de vakkerij, kan je weer verder. Nou, dit is dus mijn hinder. Het is een Acheltekkie. Dat is een van de oudste hiesterrassen op de wereld. En het Frieskinder is ook een oud hiesterras. Maar over het Frieskinder gaan ook een protte mythes in de ronde. En nou ja, mensen vragen dan af van, is het dan weer dat Romeinse kriegers echt op Frieske hinders rieden? Nou ja, dat heb ik dus onderzocht. En er blijkt dus dat het wat nuanceerder is. Het is net de kriegers uit Rome wat op Frieske hinders rieden gaan. Maar wat wel zo is dat de Friezië, wat in het noorden van Nederland wennen om de Romeinse tijd heen, die hien hinders. En die tjenden in het Romeinse leger.
Nou, hier zien we mijn hinder met het Frieskinder. En in de middeleeuwen hier beide hinders hier een reputatie als oorlogshinder. En die reputatie die wie dus zelfs zo groot dat ze in epische gedichten en ridderromans neemt worden. En wanneer is dan het Frieske ras het Frieske ras? Ja, dat kent dus eigenlijk is pas zeggen van de wie sprake van een ras vanuit het stamboek. En dan hadden ze eigenlijk de vaak gekozen om alleen nog van zwarte hinders te kiezen. Want daarvoor wien er verschillende varianten. Wie ik bruine hinders, wie ik bruin schimmels, wie ik zwart schimmels, wie zelfs schimmels. En dat wie ik hinders van de Friesen? Dat wie ik hinders van de Friesen. Dus dat wie ik Frieske hinders en die wien van hetzelfde type, alleen nog een andere kleur. Mijn ouders hier op bedrijf en in het dekstation en vakkerijen bij en een beetje handel. En toen ben ik 18, toen deed ik opleiding internationale handel, import-export, zeg maar. Dat vond ik mooi. Iedere weekend vloog ik op een deel naar Amerika daar. En stond mijn morgen stond met koffer op squalen. En dat had ik nou even dienen. En toen ben ik begonnen met de handel, hinderskeepje, verkeepje en nou ja, alles opbouwen. Uiteindelijk heb ik 10 jaar in de maatschappij gezeten met mijn huid en en 4 violin heb ik alles doen. En nou draai je mijn omzet van. Dat heb je niet spraak meer. Vloeibare goud, hè? Voor de 11 merries voor cent sperma. Ja. €1000 per merrie. Nu, reken maar uit. Is of course very, very good. Born in 2012, this one with the height of 164. 1,64 groß. Diese nummer 14. Wat hebben we hier? Amerikaan, Chinezen, Mexicaan, van alles hebben we hier. Ja, Duitsers, Deen, alles. Na de hengstenkeuring, de snijste nooit, hebben we altijd een verkooppresentatie. We hebben hier nou, deze 200 man van de hele wereld. En die leven de dekhengsters en leven het hele bedrijf. En ze zijn al hier op de hengstenkeuring geweest. En we zijn er hier in Lien ben we maar begonnen. En het draait als een klokje. Pjauliang, hè? Hey. Good enough. We verkepen in 42 verschillende landen verkepen we hinders. Vroeger was ik heel erg georiënteerd op Amerika. En toen kwam de recessie erin. En toen was ik al bezig in China. En dat is achteraf ook een geluk geweest. Want nou, als je bijvoorbeeld een klant hebt in Amerika die 100 hinders koopt, ik neem maar wat, dan ben je toch heel erg afhankelijk van die bedrijf zijnde van die klant. Dus wij zijn van, nou, we moeten splitsen. En op het moment dat we splitsen, is maar oorland pakken, dan het ergens slecht gaat, gaat ergens weer goed. Pjauliang, Frieslama, hè? Yeah. We're gonna freeze Walt also. Yeah. He's an amazing horse, very low kindship. Yeah, exactly. And amazing. Yeah, I don't have to tell, he sells himself. Yeah, exactly. And I'm trying to... Ik heb slechte ervaringen met China, ik heb hele goede ervaringen met China. Dus we moeten wel heel duidelijk wijzen, dit is hoe wij handel doen en daarheen mee komt te horen.
Dit is Wang Wei, dat is een klant van mij uit China, met zijn tolk. Hij had, in China had hij een paar hotels, maar hij doet ook trouwritten met Friese hinders. Hij doet liedse shows, demo's, ja, eigenlijk van alles. Ja, ik weet nog net hoe betrouwbaar het deze is. Dat is altijd afwachten. Maar nou ja, dat weet je net. Een klant is een rond begrip. Het is een soort met investering. Ja. Hij heeft alle connecties, maar Heuging in China. China die heeft een grote staalfabriek. En hij heeft alle connecties, maar en dat is zonder connecties kan je toch niks in China. Waar is dat? 8 weeks. 8 weeks. Yeah. For all the paper on for. Yeah, then for him to Beijing. write. With this one, he can breed more mares because the stallion is lower related to the other horses. Ja. Jouwliang. Ja. Ze zeggen je nee, hè? Dus dat is, ze zeggen altijd ja, of ze zeggen niks, maar ze zeggen je nee. Ze wist nooit dat ze een taal is, nog wel hebben willen, net hebben willen, no? This will be a dream horse. When this one is 6 years old, you will not find better in China. Oh. Stop, stallion. This one, I really want that he buys this horse because I think it's a dream horse for him to buy. So I make a lower price than I normally should ask, but I think it's a good horse for promotion for China. These horses, they come from my selection when they were 3 years old. So we select them to get the best of the best for the stallion keuring. So he's looking now for horses who are top quality. Smells very good. Cheers, Gambé. It's okay, huh? "打开一座古典艺术殿堂，打开你的华丽视觉奇迹。" Dit is een optreden, iedere sneut jong. En waar is de eigenaar? Wat is dat voor man? En dat is een van de rijksten van China. Hij is hier toen 24.000 man op het werk. Dus nou ja, dat zou wel 40.000 wezen. En ja, dat is gewoon waanzin. Ik heb hem in totaal 120 hinders verkocht. Alles leveren, alles dienen. Maar ik moest gewoon eerst respect uitdwingen, zeg maar. En nou ja, dat heb ik geleerd. En dat is gewoon fantastisch. Nou, die vent, die hebben die routes inhalen, die hebben getraind, alles hebben die. Maar dat is eigenlijk het beginpunt van China. Want iedere sneutjong zit er 450 welgestelde Chinezen die zitten naar dit optreden te zijn. Wat die meesten, iedere sneutjong, die Friese hinders jurgen, nou ja, dat is voor iedereen is dat de toekomst. Dus we hebben er alles aan dienen om dat op gang te zetten. En dat draait en iedere sneutjong zit verkocht. Een bussen vol uit heel China die gaan daarheen naar dat optreden te zijn. Inmiddels is hij een klant meer van mij, een hoort die het toegenomen. En nou ja, dat is Sharon en dat is net oors. Maar het is wel, ik heb er een super mooi neer en geweten echt een hele mooie showdel zetten. De toekomst bedrijf in China, dat is wel goed. Ja, want het is een enorme markt daar natuurlijk. Ja, het is gigantisch, het is onvoorstelbaar en dat ontwikkelt zich op dit moment gewoon heel erg goed. Kom maar,
Jan een beetje inhouden, Piet Jan erbij, Piet Jan een klapje erbij. Jan een beetje inhouden.